Tal van zwaarginstellings iepen deze week harden dwarren voor het publiek. Reden, de boetenvrouw moet de kans krijgen om te zien wat voor goed werk de zwaar al hier docht. Oud-voetbaltrainer Foppe de Haan stiepert die gedachten en neemt daarom een ploeg squal bij hem naar een bijzondere kwekerij in Drachten. Ja, ik denk dat het belangrijk is dat de normale mensen kennis maken met wat mensen met een beperking al je kennen en dogen. En hoe die willen net mee bezig houden, maar die zijn aan het werk. Nou, en ik denk dat het hartstikke goed is voor u om te weten hoe dat gaat en hoe dat werkt. Bij Passiflora werk je 12 vrijwilligers en 24 cliënten. Een van die cliënten is Patrick. Hij helpt als zoon hier bij de kwekerij en is maar wat grutskop. Je hoort maar het achtje wat ze al hier doggen bij zijn bedrijf. 12 vrijwilligers die helpen ons aan het werk te zetten en dingen op de rails te krijgen, zeg maar. Is het echt leuk dat je me even snel liet kennen onder de meesten van wat je meer al doet? Ja, zeker, absoluut. Ja. Nee, dat is, toen ik het jaar deed, vond ik het fantastisch nice. En ja, natuurlijk, het is super. Patrick had een hele mooie presentatie gehouden. Hij had er even heel kort uitlijn wat ze hier doen en waarom ze hier binnen. En hij had nou even verteld hoe kloven moet. En hij is, ik denk dat je Patrick prima als stuurman had kennen, want hij is gewoon, ik denk dat hij heel loyaal is. En dat er net, hij is ook nog redelijk slim, dus dat is hartstikke prima. De weken van Zwaar en Wolwijzen is er ook om aandacht te vreken voor al het vrijwilligerswerk dat dienen wordt. En om zien te leren hoe leuk en dankbaar het werk wezen kan. Want nevens vrijwilliger Iebele Winter hebben wij net altijd een goed beeld. Hier in de omkriet is een protte onbegrip van het lawaai of hoe de mensen je binnen zat. Dat snappen ze net. En dan is het mooi dat zij hier daar is, dan kan je zien wat hier gebeurt. En hoe is met die mensen omgaan.